Cambiando di tópico nos tinco durante il lançamento da plataforma digital Unite and Care, Dr. Giovanni Franz, di Fundación Maria Dal, explica como que lo unifica o serviço de salubridade riba nos islas. O sistema novo aqui também para optimizar o trajeto de cuidado. Caminha para meio de digitalização, logra uma interação mais rápida e segura entre o profissional e seu paciente. Maar goed, misschien kunnen we, zoals wij deze dagen hebben gezien met gebruik van AI, daar toch een brug slaan in waar er soms een uitdaging is qua taal, terwijl je daarmee wel een volgende stap kan zetten. Ik hoorde in een van die breakout sessies hadden ze over brain drain en toen hoorde ik brain gain. En ik wil eigenlijk de visie van Fundación Maria Dal over brain drain en brain gain zeggen. Wij stimuleren onze medewerkers om weg te gaan. Maar wij willen dat ze terugkomen. We willen dat ze terugkomen met meer diploma's, meer kennis, meer ervaring van, zeg maar, die wij zelf niet op deze eilanden kunnen bieden. Dus wat dat betreft heb ik zoiets van, ik hoor soms vanuit Curaçao, Aruba, door te zeggen, ja, maar als wij mee aansluiten bij een Europees-Nederlands diploma, lopen we risico dat de medewerkers daarna weggaan. En dan denk ik, ja, dan moeten we een manier zoeken hoe we ze aan de organisaties kunnen binden, waardoor eigenlijk de samenwerking qua opleiding en scholing, CASBES, steeds hechter gaat worden. Ja, en daar dus laten we dat misschien als zorginstellingen als een van de uitdagingen oppakken van hoe gaan we onze medewerkers binden dat als ze weggaan, dat ze weer op een gegeven moment weer terugkomen en dat we niet alleen maar over brain drain hoeven te spreken, maar ook over die brain gain. En tot slot, waar ik mee begon, qua gezondheidszorg zijn wij een systeem, BES-CAS, of CAS-BES. Qua onderwijs zie ik het ook zo. Dus ik hoop dat wij met z'n allen de krachten kunnen bundelen en mijn dank aan jullie als SGB, dat wij nu zo'n mooie stap van een samenwerking, wat al heel lang al toch stappen zet, nu toch formaliseren. A introdução da plataforma Novo Unite and Care tem como meta principal para cambiar a maneira que atender o paciente na riba nos isla. Por meio da iniciativa aqui, de digitalizar o serviço de salubridade, facilitando assim uma comunicação mais eficiente e segura entre o paciente e o cuidador. Essa aqui é um esforço conjunto que também para modernizar o interno sistema de saúde. Caminho cidadano is een que lo recibe e benefician directamente. Het is zeker een belangrijke dag. We hebben de arbeidsmarktplatform, die is live gegaan. Het belang van de arbeidsmarktplatform is dat er nu een plek is waar werkzoekenden, werkgevers en werknemers gezamenlijk informatie kunnen vinden over de arbeidsmarktvraagstukken die op alle BES-eilanden leven. En door één platform te hebben, toont dat de samenwerking tussen de verschillende organisaties om gezamenlijk aan vraagstukken te werken, maar ook om dat te delen met de werkgevers en de werknemers en de werkzoekenden. Nee, dit is wel een tijdje aan de gang al en het is inderdaad niet makkelijk. Maar het is inderdaad ook gewoon heel hard en stug doorgaan. En uiteindelijk, dat was gebeurd met de CAO al. Dat was de eerste stap, een gezamenlijke CAO voor de 3 eilanden. Dat was al een unicum 3 jaar geleden. En nu een arbeidsmarktplatform en dat is eigenlijk de volgende stap. En dat doe je met elkaar door vertrouwen in elkaar te krijgen en steeds meer te hebben. En elkaar te zien dat je elkaar nodig hebt om de vraagstukken aan te pakken. Dus het was niet makkelijk. Het was wel een heel mooi traject. En het wordt alleen maar mooier, denk ik. Maar het begon eigenlijk met een idee. Letterlijk al. En een bespreking met de CO-tafel, met de vakbonden erbij. En dan zeg je van, is dit een goed idee en helpt het ons verder? En dan ga je nadenken inderdaad over wat moet dan ook de naam worden. Dan krijg je andere dingen. Wat wordt een logo? En daar is ook heel goed over nagedacht. En dat is inderdaad ook een heel mooi traject. Hij moet nog heel erg goed gevuld gaan worden.
Er staan allerlei vacatures al op. Dat is al heel erg mooi van alle organisaties op de 3 eilanden. Er zitten hier veel meer organisaties bij de conferentie. Dus iedereen komt met die vacatures. En dan komen we alleen maar stappen verder.